naar Aceh toe. Van oost tot west, van zuid tot noord, door heel ons vaderland wordt thans de mare weer gehoord. Men strijdt aan Aceh strand en Tuku Umar's lage daad kost ons weer heldenbloed. Hij tart ons door zijn lafferaad, zodat hij vallen moet, zodat hij vallen moet. En Tuku Umar die moet hangen naar Aceh toe, naar Aceh toe. En Tuku Umar gaan wij vangen naar Aceh toe, naar Aceh toe. Wie suft nog langer stil te huis, nu men weer kloppen gaat? Voor vaderland en vorstenhuis vecht ieder flink soldaat. En waar de strijd ons roepen mag, hier of aan het Indisch strand, wij zwaaien 4 oud-Nederlands vlag voor koningin en land. Tuku Umar is de slimste. Hij is de slimste van allemaal, ja. En wij vertroetelen die man meer dan verschrikkelijk. Wij bouwen voor hem een prachtig huis in Lampisang, op korte afstand van Kota Raja. En hij heeft net van ons 800 wapens gekregen, waarvan er een aantal van de allermodernste soort zijn, die zelfs bij een aantal knilheden nog niet waren ingevoerd. Beaumont-geweren en achterladers. En dan loopt hij over. En de generaal Vetter die zegt dan tegen Van Heuts: jij moet mee met jouw kolonne. Jij wordt kolonnecommandant en jij dient te proberen die Tuku Umar mee te pakken te krijgen. Van Heuts had in Aceh een missie. Het verslaan van de Acehse krijgsheer Tuku Umar. Die toonde zich in eerste instantie een bondgenoot. Hij werkte 3 jaar met de Nederlanders samen, leidde aanvallen tegen zijn eigen landgenoten, leek loyaal aan het gouvernement. Maar in 1896 was het afgelopen. Tuku Umar liet zijn broodheer vallen. De Nederlandse kranten schreven vol verontwaardiging over verraad. Het was een hele populaire oorlog in de zin dat het publiek er heel erg bij betrokken was, bij die Aceh-oorlog. En er werden ook tijdschriften uitgegeven met extra bijlagen en ook met spelletjes. Het Tuku Umar-spel. We hadden het verraad van Tuku Umar. En sindsdien was er ook een spel. Ja, hier zien we de kaart van Aceh. Dit is die hele noordwestpunt van Sumatra. Ja. En daarop, nou, eens even kijken. Hoe gaan we dit doen? Dit spel bestaat uit een bord benevens 24 gele schijven, voorstellende soldaten. Dat zijn dan Nederlanders. Ja. En 1 zwarte schijf, aanduidende Tuku Umar. Ja. Met z'n allen achter die ene voortvluchtige verraaier. Ja. Tuku Umar is op de vlucht. Die gaat door dit hele gebied heen en wordt achterna gezeten door het Nederlandse leger om hem ergens klem te zetten. Ja. Pada tanggal 26 Maret 1873, Belanda menyatakan perang kepada Aceh dan mulai melepaskan tembakan meriam ke daratan Aceh hingga perang Aceh pun meletus. Pada perang pertama yang berlangsung tahun 1873 hingga 1874, Aceh yang dipimpin oleh Panglima Polim dan Sultan Mahmud Shah bertempur melawan Belanda yang dipimpin oleh Johan Harman Rudolf Kohler. Saat itu, diberitakan Belanda mengirim sekitar 3.198 prajuritnya. Lalu pada tanggal 8 April 1873, Belanda mendarat di pantai Ceuremen di bawah pimpinan Kohler dan langsung bisa menguasai Masjid Raya Baitur Rahman dan membakarnya. Cut Nyak Dien yang berjuang bersama suaminya kemudian berteriak